startpunt. En de start is gevallen. Florijn wou wel over de vleugel heen. Nu mag hij gaan zo hard als dat hij wil. En Florijn pakt ook onmiddellijk de leiding op de tweede plek Guilaine. Daarachter op plaats 3 aan de buitenkant Devil. En helemaal aan de buitenzijde blijft even hangen Callisto Kingsdeep in het derde spoor. Ook in het derde spoor ligt Flavius Boko. Beide paarden gaan proberen een positie te krijgen en er vallen heus wel wat gaten in het veld, want vooraan wordt vol gas gegeven door Florijn. Florijn, Guilaine vlak daarachter en dan een gaatje naar de rest. Plaats 3 daarachter is voor Kenneke Kite. Die kon achter Guilaine mooi wegkomen. Aan de buitenkant komt nu naar voren Callisto Kingsdeep en dat moet hij nog altijd 3 dik doen, want aan zijn binnenkant ligt Is No Good Derby. 12-1 de opening. 12-1, dat is hard. En Florijn gaat als eerste de volgende bocht in. Guilaine op plaats 2. Derde plaats Kenneke Kite. Vierde is No Good Derby. Vijfde aan de buitenkant is Callisto Kingsdeep. Gaan de paarden de bocht door. En Florijn maakt het tempo. Guilaine is de enige die echt aan kan haken. De rest ligt wat verder weg. Kijk even naar het tweede spoor. Tweede spoor waar... Dat wordt aangevoerd door Callisto Kingsdeep. Die wordt gevolgd door Devil. Vandaag voor het eerst zonder ijzers. Ook in het tweede spoor Velton Revenge onderweg. En laatste is Fury Di Muccio. Die gaat nu naar het derde spoor. Blijkbaar een rustige fase in de koers. Dat gaan we zo zien in de tussentijd. Fury Di Muccio maakt een galopade. 15-9. En zo rustig was die fase dus niet. Nu gaat de driedik naar voren. Velton Revenge. Nummer 11 galop. Laatste kilometer zijn we inmiddels ingegaan en het is Florijn die leidt. Florijn, Guilaine, dan Kenneke Kite, dan Is No Good Derby. Driedik aan de buitenkant, Velton Revenge. Die blijft daar wat hangen. Aan de relingzijde krijgt wel een hele voordelige koers. Hollywood Star, had nog niet genoemd. Daarachter Flavius Boko. En aan de staart van het veld ligt nu Devil. Zo gaan de paarden voor de laatste keer de rechte lijn overzijde in. En daar leidt nog altijd Florijn. En Florijn gaat zometeen een aanval krijgen, want Is No Good Derby is onderweg naar hem. Aan de relingzijde volgt nog altijd op plek 2 Guilaine. Derde aan de buitenkant nu driedik. Is No Good Derby. Tussentijd 15-4. Kenneke Kite gaat ook mee naar voren. Hollywood Star klampt redelijk aan en de rest moet even passen op dit moment. Devil probeert vanuit de staart van het veld nog wel naar voren te komen, maar ligt vrij ver weg. Paarden gaan de laatste bocht door en halverwege de Tjarda-bocht leidt Florijn. Florijn, Kenneke Kite komt dichterbij, dan Guilaine en dan Is No Good Derby. Hollywood Star op plaats 5. Vier paarden ruim voor de rest en zo komen ze de laatste rechte lijn in met Florijn aan kop. Florijn, Kenneke Kite. Florijn aan de binnenkant, Kenneke Kite. Daar komt aan de buitenkant ook Is No Good Derby aan. Nog altijd leidt Florijn. Florijn heeft een lengte. Dekker ziet hem komen aan de buitenkant. Is No Good Derby. Maar komt hij hard genoeg? Het lijkt er niet op. 13-5 de laatste 500 meter. En Florijn gaat dit uitzingen. Florijn wint. Is No Good Derby wordt tweede. En de derde plaats daarachter is voor Kenneke Kite. 14-5 voor de winnaar.